heel veel plezier bij de wonderlijke wintervoorstelling Witter dan Wit. En dat dat probleem de kranten niet heeft gehaald, hebben wij allemaal te danken aan dokter Lodo en de knettergekke knappe Cooper. Ik vertel jullie het waar gebeurde verhaal over wat er toen gebeurde. Ik stond hier te spelen toen dokter Lodo daar kwam aangelopen. Weer lekker bij ons komen. Nu is het nog herfst, maar binnen een paar weken ligt ons hele land onder die witte deken. Nog even dan begint er allemaal is verwerkt. Is de winter geen tijd, dan is er vrijheid. Het is puur gezelligheid, dan is de wintertijd. Nog even dan begint er die fijne witte winter. Telefoon gaat even stil alsjeblieft. Met Dodo spreekt u. Dokter Dodo, met wie heb ik het genoegen? Koning Winter. Dat is lang geleden. Alweer een jaar. Ja, dat zal wel zo'n beetje. Zeg, hoe is het met u? Heeft u de zomer een beetje goed doorstaan? Het was immers best warm in ons land. Oh, toen zat u aan de andere kant van de wereld. Heeft u niks van meegekregen? Nou, misschien maar beter, koning Winter. Zeg, wat kan ik voor u doen? Een probleem? Koning Winter heeft een probleem. Problemen zijn er om op te lossen. Ja, en als ik u daar samen met mijn collega's, de knettergekke knappe koppen, bij kan helpen, dan doen wij dat graag. Weet u wat? Ik kom wel even bij u langs. Nog even dan. Nou, wat ik hier doe, is wat ik hier deed. Ah. Ik heb zojuist mijn plan veranderd. Oh. Ja, ik had koning Winter aan de telefoon en ik ga even bij hem langs. Hè, waar langs? Ja, langs hem. U gaat langs bij koning Winter? Ja, zeg, is dat zo vreemd? Nou, eigenlijk wel, ja. Koning Winter komt altijd langs bij ons. Als hij de kou komt brengen. He, als hij de slootjes laat bevriezen, zodat wij heerlijk kunnen schaatsen. En dikwijls neemt hij ook een heerlijk pak verse sneeuw mee. Dus ja.
Nee? Nee? Ja! Jawel, hij komt altijd langs bij ons. Tja, daar zegt u wat. Heeft u een adres? Huh? Het adres van koning Winter? Ik bedoel, u weet toch wel waar u bij hem langs gaat? Nou, u zegt nee, eigenlijk niet, nee. Oh. En ik weet ook niet waar hij logeert als hij in ons land is, maar misschien kan ik dat wel even googelen. Nou, gaat u eerst even rustig zitten, krijgt u van mij een kopje herfstthee. Ach, zet maar even neer. Heerlijk zeg, dank u wel. Even kijken. Zo. Cookie? Ja, ik accepteer cookies. Oh nee, geen cookies. Cookies. Ja, cookies. Nee, die kan ik niet accepteren. Eet die zelf maar op. Oh, nee, nee, die gaat niet zelf opeten. We hebben geschiedenis aan het wissen. Leuk, hè? Oké, lukt dat? Nee, hè? Zeg, aangezien u niet weet waar koning Winter op dit moment verblijft, zit er niets anders op dan te wachten. Wachten op de winter. De eend gaat in winter slapen en rolt zich daarom op. De vleermuis heeft zijn buikje rond en hangt nu op zijn kop. Het konijn, de kat en de hond krijgen een winter wachten, maar iedereen even nog. Ja, iedereen moet even nog op de winter wachten. En wachten op de eerste brokjes, wachten op de kille kou. Wachten op de winter, winter en de winter wacht op jou. Wachten op, kan ik weer eens met jou misschien opbouw. Wachten op de winter en de winter wacht op jou. Slaving is vertrokken, vliegen daar even naar. De eekhoorn heeft voorraad, en is de winter klaar. De schapen hebben dikke wol voor de koude winternachten, maar iedereen moet even nog. Ja, iedereen moet even nog op de winter wachten. En wachten op het witte weiland van de bevroren dauw. Wachten op de winter, winter en de winter wacht op jou. Wachten op dat wij gaan slazen waar ik zoveel van hou. Wachten op de winter en de winter wacht op jou. Koning Winter! Nou, dat wachten viel reuze mee. Wachten, wachten. Wachten is afwachten. Of dat waarop u zit te wachten. De verwachting van het wachten waard is. Maar de mensen daar zitten er niet op te wachten dat u hier wat zit te wachten. Dus laten we maar even doorpakken. U heeft volledig gelijk, koning Winter. Laten we even doorpakken. Zeg, u heeft een probleem. Inderdaad, ik heb een groot probleem. Mijn wit is op. Uw wit is op? Ja, u hoort het goed. Mijn wit is op. En wie ben ik, koning Winter, zonder wit? Uit de witte wolken laat ik de witte sneeuw vallen om daarmee de wereld wit te maken. Maar ja, nu is mijn wit dus op. Wit? Wit, ja, wit. Ik weet het niet. Weet u het wel? Weet u het? Of ik het weet? Ja, wit. Nee, ik weet het ook niet. Oh, ja. Oh, wat? Ik weet misschien een idee. Hij heeft misschien een idee. Ik ga even in de schuur kijken. Hij gaat even in de schuur kijken. Ik ben nu in de schuur aan het kijken. Hij is nu in de schuur aan het kijken. Zo. Koning Winter, wat voor wit zoekt u? Melkwit? Nee. Nee, nee, ik zoek sneeuwwit. Oh, spierwit. Nee, nee, oh. Sneeuwwit. Ivoorwit. Sneeuwwit. Rol 9010. Witter dan wit. Ik zoek sneeuwwit. Oh. Gebroken wit. Sneeuwwit.
blauw, dat groen en rode. Maar ik, koning Winter, had nog heel weinig geduld. Want uiterlijk bij het eerste ochtendlicht moet het land in wit worden gehuld. Wacht even, waarom ik? Nou ja, omdat ik het natuurlijk heel druk heb. Ik moet dat hele dierenpark nog winter klaarmaken. Vanavond nog. Ja, en ik moet ook nog deze bank moet ik volledig schilderen. Vervolgens moet ik hem nog schuren. Eerst schilderen en dan schuren. Volgens mij zijn dat smoesjes. Zeg, we kunnen toch wel even kijken of we samen koning Winter kunnen helpen. Vanavond nog, morgenochtend heeft hij wit nodig. En ik moet nog even die hele grote scheuring opruimen. Dus ik ga vlotjes per direct en meteen naar het werk. Daar ben je dan. Zeg, dat kan misschien toch ook wel wachten tot morgen. Hoe kom ik voor morgenochtend aan wit? En wie zou mij daarbij kunnen helpen? Ach, kijk. Kijk, dat is mijn lange vriend. Hé, hey, Zeus. Zeus, hier beneden. Zeg, zou jij me niet even kunnen helpen? Als jij nou even je nek uitsteekt en over het dierenpark heen kijkt. Om te zien welk dier er verstand heeft van wit. En dat bedoel ik echt wit, hè? Sneeuwwit. Bijvoorbeeld zo wit als de sneeuwuil. Die is pas wit. Dat ik daar zelf niet op gekomen ben. De sneeuwuil, maar natuurlijk. Dankjewel voor het meedenkershuis. Ik heb een verrekijkertje nodig. Wacht. Onderzoeker Octopus, ik ga de sneeuwuil bestuderen. Heeft u misschien een verrekijkertje, een klein kijkertje te leen? Een kijkertje te leen? Tuurlijk, hou vast, pak ik hem even. Ik heb gisteren nog gehad. Kijkertje, kijkertje van... Ach, kijk. Geen kijkertje. Sorry hoor, hou even vast. Waar is het kijkertje? Kijkertje! Kijkertje! Ach! Oh, zo'n klein kijkertje. Hou vast. Even kijken. Waar is nou nog dat kijkertje? Ach, kijk! Kijkertje. Ach, dat is mooi. Zo. U staat al met hele volle handen, hè? Nou, dan lijkt het me beter dat ik onderzoek ga doen naar de sneeuwuil. En dat u... de grote schuur gaat opruimen. Succes! Nou, ik ga dus duidelijk niet naar de sneeuwuil, want die is helemaal niet witter dan wit. Die heeft zwarte vlekken voor de camouflage. Dus help, help, help. Ik heb een ander wit dier nodig. Wie kennen jullie? Oh, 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 dat gaat allemaal door elkaar. Wat zeggen jullie? Nou, je hoeft niet zo te schreeuwen. Maar wel een goed idee hoor. Nee, maar door het smelten van de poelkappen kan die ijsbeer zeker die winterse magie van koning Winter gebruiken. Ik ga meteen naar hem toe. Afwasmiddel. Als ik die daar nou eens ingooi, hè. Kijk, dat is duidelijk geel. Maar als ik daar nou eens wat van dit blauw bij gooi. Ruik naar smurfensap. Oh, dat wordt een soort groen. En hier? Oh, een soort, framboom zal er zijn. Paars bij elkaar, hè? Alle kleuren van de regenboog, maar geen wit. Ach, dokter Dodo, de sneeuwuil is niet witter dan wit. Nou, ik heb hier net een experiment gedaan.
gedaan. Oh. Alle kleuren van de regenboog, maar ook geen wit. Oh, maar geen paniek, want ik heb nog een vervolgonderzoek gedaan naar de ijsbeer. Oh, en waarom is de ijsbeer witter dan wit? Hoe zal ik het zeggen? Nou, gewoon met woorden. De ijsbeer is niet wit. Nee, ja, daar kijkt u van op, hè? De blote berenhuid van een ijsbeer is namelijk zwart. En dat zwart absorbeert het licht, daardoor warmt de ijsbeer op tijdens een koude nacht op de Noordpool. Oh, ijsbeer absorbeert. Wat een ontdekking. Hoe bent u daarachter gekomen? Oh, zijn neus. Neemt u mij niet bij de neus? Nee, nee. De neus van een ijsbeer is zwart. En het is een vel. En dat vel zit over zijn hele lichaam, net als bij ons. Oh, dus eigenlijk heeft de ijsbeer alleen een witte bontjas aan. Ik heb nog meer slecht nieuws. De bontjas van een ijsbeer is ook niet wit. Kijk, ik heb een plukje ijsbeer aangekregen van de dierverzorgers, heb ik onder een microscoop gelegd en dit heb ik ontdekt. Kom even dichterbij. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Ah, gezellig. Wie heeft de vakantie? Ja? Oké, die is nu voorbij. Kijk, lieve mensen, wij hebben allemaal pigment in het haar. Dat is een heel moeilijk woord voor kleur. De prachtigste kleuren zie ik hier voor me. Superleuk gedaan allemaal. Maar ijsbeerhaar heeft geen pigment. Is kleurloos. En er gebeurt iets magisch, want als het licht erop schijnt, dan lijkt dit wit. Tada! Wacht even, dus u zegt, collega, dat het wit van de ijsbeer gemaakt wordt door licht? Nou, dat heeft u heel goed gehoord. Wacht eens even. Zou dat met sneeuw niet precies zo werken? Sneeuw is immers bevroren water. En bevroren water is net als het haar van een ijsbeer kleurloos. En als het licht erop schijnt, dan lijkt de sneeuw wit. Sneeuwwit! Oh, dus het enige dat wij morgenochtend nodig hebben voor koning Winter is helder wit winterlicht. Maar hoe komen we aan helder wit winterlicht? Nou, daar weten ze in China alles van. Kent u mensen in China? Ja, ik heb vrienden. Heeft u vrienden? Ja, in China. Wow. Onze reuzenpanda's komen toch uit China? Ja, ik ben er wel eens geweest. Het is een enorm groot land. Weet u, ongeveer 1 op de 5 mensen ter wereld is een Chinees. Wij zijn thuis met z'n vijven. Dus als mijn vader geen Chinees is, mijn moeder geen Chinees is, mijn broer geen Chinees is, mijn zus geen Chinees is, dan ben ik zelf een Chinees. Ik heb ineens zin in Bami. Bami? Onderzoek de octopus. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Elk jaar brengen mijn Chinese vrienden het mooiste licht naar alle hand. In alle kleuren. Ja, maar ook in wit. Nou, dat moeten we even onderzoeken. Oké. Het staat allemaal beschreven in het Chinese lichtplan. Het Chinese lichtplan. Ja. En waar ligt dat plan? Nou, dat ligt veilig opgeborgen. Maar laten we het er direct bij halen en zien hoe onze Chinese vrienden dit licht maken. Het geheim van het plan. Wat staat daarin dan? Pak het plan er nu eens bij. Wij maken koning Winter blij. Zo direct ontdekken wij het geheim van het plan. Dat is lekker dan.
Dit staat geschreven in Chinees. Dat is een taal die ik niet lees. Ik dacht even, klaar is Kees. Het geheim van het plan. Maar daar weet ik iets van. Wij zijn nog niet verloren. In China is met moed geboren. Gewoon achterstevoren. Het geheim van het plan. Gewoon achterstevoren? Dat lijkt me niet heel erg moeilijk. Dokter Dodo, wilt u het dan eens voorlezen? Hong Hong Shu Hamarha. Dat zegt u? Hong Hong Shu Hamarha. En dat betekent? Want dat betekent zoiets als: wilt u het witte licht echt snappen? Neem dan de volgende stappen. Oké, okay. Dan staat er. Allereerst het rood van de liefde, het rood van de zon als hij de zee zachtjes kust. De ibis, de ara, het lieve heersbeestje, alle zijn mooi in het rood uitgerust. Wacht even, we zouden toch wit licht gaan maken? Het gaat over rood, dat is niet goed. En niet gelijk in paniek nu geraken, in de lichtbal staat precies hoe het moet. Na het rood volgt nu het groen, de kleur van bossen, planten en gras. Groen geeft de schutting aan mensen en dieren. Groen is de kleur hoe de wereld ooit was. U bent nu een beetje met kleur aan het knoeien. Rood en dan groen, dat is toch geen wit? Zeg, wilt u zich er niet steeds mee bemoeien? Stap voor stap weet wij hoe het zit. En groen volgt nu het blauw, de kleur van het water in de blauwe zee. De kleur van wolkeloze luchten, niet naast rood en groen of blauw licht mee. Mag ik u vragen, voelt u zich wel lekker? Het gaat hier om wit, niet om die kleuren. Het wordt inderdaad steeds gekker en gekker, maar elk moment kan het nu gebeuren. Samen. Ik kan me eens even informeren of u al wit voor mij hebt. Nou ja, dokter Dodo is de hele tijd bezig met een grote Chinese rol. Een Chinese rol? Bedoelt u een lumpia? Nee! Het Chinese lichtblad waarin staat hoe onze Chinese vrienden dit maken. Maar tot nu toe hebben we alleen rood, groen en blauw. Ja, we doen ons best om in wit terecht maar hoor. Ik hoop vooral dat u een klein beetje opschiet, want over 5 minuten bij het eerste ochtendgloren moet ik het land wit maken. Witter dan wit. Wacht even. Zijn hij al 5 minuten? 5 minuten? Hij zei 5 minuten voor het eerste ochtendgloren. Aan het einde van de rit zullen we weten hoe het zit. Sneeuwwit, sneeuwwit, witter dan wit. Aan het einde van de rit zullen we weten hoe het zit. Sneeuwwit, sneeuwwit, witter dan wit. Hong Shama Hong Ho. Wat zegt u? Hong Shama Hong Ho. Wat betekent dat? Dat betekent rood, groen en blauw zijn van het licht de primaire kleuren. Voeg deze samen. Ja, dan zal het gebeuren. Dus als je die samenvoegt, dan krijgen we eindelijk wit. Ja, dat staat hier. We kunnen het proberen. Onderzoek Octopus, geef mij rondlicht. De kleur van de stoplicht. En die den stopt er niet. Van de ibis, de ara en het lieve heersbeest. Ik vraag, geef mij rondlicht. Kom maar. Aan het einde van de rit zullen we weten hoe het zit. Sneeuwwit, sneeuwwit, witter dan wit. Collega, geef mij de kleur van het bos, de planten en het gras. Ik vraag u, geef mij groen licht. Aan het einde van de rit zullen we weten hoe het zit. Sneeuwwit, sneeuwwit, witter dan wit. Geef mij de kleur van de diepe zee, van de wolkenloze luchten. Geef mij blauw licht. Oh, wat is dat? Wat is dat? Wat
nu? Wat doe ik nu? Dat is uw land. Is hij kapot? Nou ja, dat lijkt. Oh nee, wat? Het zeekringetje is kapot. Het zeekringetje kapot. Over 2 minuten staat koning Winter op de stoep en die zegt: het zeekringetje is kapot. We kunnen die man echt niet meer teleurstellen nu. Ja. Heeft u een reservezeekringetje? Is dat zo'n klein dingetje? Ja, zo'n dingetje, zo'n doosje met die dingetjes. Kijk, kom snel ja. Op. Is dit het? Ja. Aan het einde van de rit zullen we weten hoe het zit. Sneeuwwit, sneeuwwit, Winterland wit. Aan het einde van de rit zullen we weten hoe het zit. Sneeuwwit, sneeuwwit, Winterland wit. Blauwgroen, richt jullie kleuren op mijn vlokken. Laat mij zien hoe het wit wordt aangetrokken. Het wordt vast een mooi gezicht. Geef mij het witte winterlicht. Aan het einde van de rit weten wij hoe het zit.